Het is druk bij de vogelopvang Friesland. Honderden lietse blauwmieskes worden daar opvang en bijvoeren. Ja, dit gaat eigenlijk de hele dag terug. Het begint met betiert en het houdt je 11 jongens op. Wat dat betreft kerst er niet een trouwel voor je. De ene keer wil die een hapje, de andere keer wil die een hapje. Dus het gaat maar terug en het gaat maar terug. Een soort van de ouders redden het op het stuit net op. Een van de oorzaken wordt zocht in een bestrijdingsmiddel in de buxusmot. Maar er zijn er meer. Ik denk dat het grootste pad ermee zit in het waar. De droogte, zijn beestjes kroepen voeten, de groene is hut en ze kunnen er al in het bij komen. Ik denk dat ik van een groot pad meespeelt. En daarnaast is die buxusmot erbij kwam en vooral het gif wat mensen even verbroeken. Ja, en dan krijg je dubbel het probleem. Vogels nemen ook meer risico in de ziektocht naar eten. Ja, als je geen fretten vindt, dan moet je wat opportunistisch worden. Dan kom je wat dichter bij de huizen. Nou ja, daar binnen de katten, daar binnen de ramen. Als je ze ergens van schrikken, dan vliegen ze op. En ja, dan is samen een ongemak gebeurd. En als een van de ouden het nest, van het nest deerrekt, dan heeft het kans dat de oor het verliet. Mocht je een nest in de tuin hebben, dit kun je doen om de blauwmieskes te helpen. Nou, in ieder geval net het gifbroeken, dat zou mooi wezen. En als je mooi vindt, kan je beestjes er wat bij voor je. Maar wat insectenpartijen, wat molwermkes en als je dat in de buurt van de nestjes ophangt, dan haast het wat makkelijker.